Kostje kwam terug. Ging weer nog een keer. Ja. Kwam terug. Ja. En weer de derde keer besloot je te blijven. Ja, Waarom? nee, maar want die derde keer, dan was Exmo-Stars al daar opgericht. Ja, was opgericht. Ja, en wie had dat opgericht? Ja, Boogie. Boogie, Boogie oké. Onkel, dat, Ja. die gasten, die Manu, die gasten, Want zij waren bij de eerste keer achtergebleven. Of bij de tweede keer? de tweede Oké. keer. Ja, dus Exmo-Stars, die was al opgericht. En die mensen daar zeggen, nee, die kleine man moet blijven, hij moet niet naar Suriname gaan. Die kleine man die zingt, die dans zo. Want ik hou van dansen. Wat stijl die dansen en ik vergeld. Mevrouw, ik moet echt... Met het dansen? Ja, als ik klaar ben met spelen, kom ik thuis. Ik wil niet geloven. Dat die mensen geven me zoveel geld. Ik zeg, wat heb je gedaan om zoveel geld te krijgen? Nee, te gek, te gek. Ik was soms bang te nemen. Want ja, ik ben niet gewend in Suriname. Ja. Mensen geven me zo... Nee, maar was top. En daarom noemen ze me dansen, man. Oh, oké. Ja, bepaalde gaan ze dat dansen. Ja. Want zeg die kleine man, oh. Kleine man met een grote stem. Nee, ja, geen grote stem. Dus man, ik kan dansen hoor. Echt waar, zo. Ja, jong en ik doe mijn ding. Ik zing tegen die beat. Ja, en die mensen vonden het leuk. Ja. Het lijkt of ik een beetje crazy ben. Maar niet crazy, maar die systeem. Ja, Als je volgt, denk ik, ja. hoe zingt deze man in die maar hij danst zo? Ja. Dus ja, maar het systeem. Maar waarom besloot je te blijven in 81? Nee, maar die people zeggen, nee, hij moet niet meer gaan, hij moet niet, nee, Oh, en daarom ben je nee, die gebleven, kleine man ja. moet blijven, die kleine Ja. man, al die vrienden. Nee, ik dacht zo, wacht even. Sorry, Mariboos, ik kom hoor. Dus zo ben ik gebleven. Ah, oké. En dan gelijk met Exmo-Stars gespeeld. Oké. En hoe oud was je toen? 22 zo. Oh, 23. dat is jong. Ja, Maar was het niet moeilijk om aan te passen in Nederland? ja, in Nederland. Ja, tuurlijk, in Nederland wel, maar die muziek, maar Exmo zelf niet. Maar ja, je moet tuurlijk, want als je daar bent, dan, dat is niet als in Suriname. Dan moet je echt, want die wonen in Almere, die wonen in Zaandam, die wonen daar. Dus ja, dus al die dingen moet je, weet je. Ja. En zelf moet je gaan optreden met de trein of met de tram. Ja, dat moet je weten. Die plaatsen, dus je moet verkennen. Dus het was wel wennen. Ja. Oké. En welke nummers heb je gezongen met Exmo-Stars? Tate. Tate, pikinangwa moima. Pikina mama o yawa moima. Pikina mama o yawa moima. Ken je dat lied niet? Nee, die ken ik niet. Nee. Oké. Ja. En moest je tap. Ja, duidelijk, ja. Maar jullie gingen dus daardoor met het zingen in het Saramakaans. Ja, maar mevrouw, tot nu toe, nu speel ik voor de Tweede Kamer. Ja. Maar natuurlijk, we mixen even. Ja. Maar nee, dat is... Nee, dat kom. blijft Mevrouw, eigenlijk dat is van mij. Dus, nee. is je identiteit. Ja, tuurlijk, man. Ja. Bernie Spears zit toch gezegd, het is in een vrede ving. Nee, in een vrede. Oké. Nee. Goed, tegenwoordig radio, alleen maar Saramakaans tegenwoordig, door kostje te doen. If kostje was niet mee bezig, dat hoe dan ook vandaag. Dus eigenlijk is de impact van Kostje Ja. eigenlijk veel groter dan... Ja, tuurlijk. dan de Door alles, muziek. iedereen radiostation, noem maar op, iedereen praat Suriname. Het is Saramakaans nu, kom op. Ik vind het tof. Want Saramakaans was vroeger, ja, Nee, weet je. Dus, minder waarde, zie je. Klopt. Ja. Oké, en hoe lang ben je gebleven in Exmo? tot 85. Oh, dat is niet zo lang. Nee.